De maaitijd zit voor de deur en boeren staan te popelen om gewaaksen te verbouwen. Daarvoor is kunstmest nodig. Maar grootste producenten Rusland en Belarus hebben een exportverbod opgelegd vanwege de oorlog in Oekraïne. Door een vervoudiging van de prijs is kunstmest op het stuit razend duur. Als het nagieert, als vlin maaitijd kunstmest voor een kwartje de kilo kocht. En dat zit nu rond de euro de kilo. En je had een 24.000 tot 30.000 kilo per jaar nodig. Dan kun je wel uitrekenen wat voor effect dat had. De dure kunstmest komt boppen op de hege energieprijzen en duur veevoer. Maar ook stegen kosten van verpakkingsmateriaal, onderdelen en onderhoud van machines en hege leenkosten komen op het boerd van de boer. En dat wil de meesten die kosten net terugrekenen kunnen naar de aannemers. Dan hebben we nog het geluk dat de melkprijs wel stegen is, want er was een goed heel land net een kant uit. Maar je ziet ook wel nou dat in andere sectoren soms productie gewoon stil wordt, omdat men gewoon zegt van ja, dat moet geld achterom. Dus dan daar kunnen we het net meer voor doen, dus dan houden we op. Of we stoppen tijdelijk. En ja, dat kan natuurlijk wel gevolgen hebben voor beschikbaarheid van producten in de winkel. De oorlog in Oekraïne smiet olie op het vuur. En dat vuur leidt de boeren al onder de skin vanwege orenproblematiek. Daarnaast haast ook de hele stikstofdiscussie, de vraag naar groen, de ontwikkeling van natuur. En dat doet, denk ik, mentaal echt een hele protte met de agrarische sector. En dat is, dat had ook een hele grote impact. Sectorvereniging LTO Nederland roept aannemers op om de prijzen die boeren krijgen te verhegen. Boeren hebben voor eerst geen andere optie als kunstmest en andere producten duur inkeepje. Maar het is de vraag hoe lang zij dat volhouden. Maar aanwacht je van jongens, ja, we door de prijs dan, wat door beschikbaarheid en dan maak je dan vervolgens een afweging van ja, wat broek ik en wat let ik misschien wel achterwege.